Dit is een amicale onval van een Peugeot-leeuw op onze Suzuki-auto's. Ja. Nou ja, dat is het geval. Want die leeuw sting net zo stevig? Nou, die leeuw die stier wel stevig, al in waarschijnlijk in een kabel brutsen. En daar trok je erom donderen. Hoe ben je erachter gekomen? Je bent van de morgen op een zaak en liek imseren? Nee, een van onze maaiwerkers die ging op cursus en had er vanmorgen een kwartier van zo'n had hem even een fotootje gestuurd. En ik stier onder de douche, ik denk van, hé, dit deugt net. Je laat een leeuw op een Suzuki, dat is net de bedoeling. Ik heb net het idee dat jou er heel bot mee in de maag zitten. Nee, wij zijn goed verzekerd bij onze Frieslandbank, dus ik kom daar wel goed. En ik neem aan dat, dat is ik wel eens wat oors. Dus ja, ik mag er nog wel een beetje om krijgen.